Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus de Heer. Amen. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. Hier zijn we, Heer, om te zingen en te bidden, om te luisteren naar uw verhaal met ons mensen, over hoop en verwachting, over redding en bescherming. Hier zijn we, Heer, mensen die leven in een wereld die zo kwetsbaar is en zo verdeeld. Speelbal van de machten, waarin zo weinig te zien is van wat wij hopen, van waar wij naar verlangen. Hier zijn we, Heer. En voor uw aangezicht leggen wij neer onze zorgen en twijfels, ons verdriet en onze teleurstellingen. Wees dan onze schuilplaats en ons toevluchtsoord. Amen. Op die dag zul je zeggen, ik zal u loven, Heer. U bent woedend op mij geweest, maar uw toorn is geweken. U troost mij. God, Hij is mijn redder. Ik heb een vast vertrouwen. Ik wankel niet, want de Heer is mijn sterkte. Hij is mijn beschermer. Hij heeft mij redding gebracht. Vol vreugde zullen jullie water putten uit de bron van de redding. Op die dag zullen jullie zeggen, loof de Heer, roep zijn naam uit. Maak alle volken zijn daden bekend, verkondig zijn verheven naam. Zing een lied voor de Heer, wonderbaarlijk zijn zijn daden. Laat heel de aarde dit weten. Jubel en juich, inwoners van Sion, want groot is de Heilige van Israël, die in jullie midden woont.
Jezus trok rond langs alle steden en dorpen. Hij gaf er onderricht in de synagogen, verkondigde het goede nieuws over het koninkrijk en genas iedere ziekte en elke kwaal. Toen hij de mensenmenigte zag, voelde hij medelijden met hen, omdat ze er uitgeput en hulpeloos uitzagen, als schapen zonder herder. Hij zei tegen zijn leerlingen: de oogst is groot, maar er zijn weinig arbeiders. Vraag dus de eigenaar van de oogst of hij arbeiders wil sturen om de oogst binnen te halen. God, Hij is mijn redder, staat er in het loflied van Jesaja. Ik heb een vast vertrouwen, ik wankel niet, want de Heer is mijn sterkte, mijn beschermer. Hij heeft mij redding gebracht. Bij het horen van die woorden denk je, het zal Jesaja goed gaan. Want als alles goed gaat, als het je voor de wind gaat, dan kun je geloven dat God het goede met mensen voor heeft en dat hij je redt van tegenslag en verdriet.
Leven dat loopt zoals het loopt, dat geeft zekerheid. Het geeft je het gevoel dat je het leven in de hand hebt, dat alles kan zoals je dat wilde en dat God met je is. Zo kan het gaan. Maar zo gaat het lang niet altijd. Want mensen zijn breekbaar. En ons samenleven is kwetsbaar. Er zijn tijden waarin het leven groter blijkt dan wij. Waarin het leven harder is dan we willen of dan we dachten. En dan, als alles je bij de handen afbreekt, kun je dan nog zeggen, God red. Nou suggereren de woorden van Jesaja's lied dat het hem goed gaat. En dat hij daarom kan zeggen wat hij zegt. Maar als we lezen wat voorafgaat aan dit lied, dan valt op dat het anders is dan het lijkt. Want dit lied is te vinden tussen profetie en oordeel en onheil. Het zijn roerige tijden voor Jesaja. Juda en Jeruzalem worden voortdurend bedreigd door de buurvolken. Er is geweld, er is honger, er is een koning aan het bewind die geen beslissingen durft nemen en niet weet op wie die kan vertrouwen. Dat is de situatie. En in die situatie klinkt dan het loflied. God is mijn redder. Ik wankel niet, want de Heer is mijn sterkte. Wat kan Jesaja daarmee bedoelen? Wie is die God dan, die redt? En wat zal hij gaan doen? Ik denk dat wij wel iets kunnen bedenken. Als je in moeilijke omstandigheden bent gekomen, als het leven zwaar is en de tijden onzeker, dan wil je vooral dat het wordt opgelost. Een eind aan de onzekerheid, een eind aan tegenslag en problemen. Ik denk dat dat heel menselijk is. Een God die de problemen oplost en zorgt dat het weer goed met je gaat. Dat is wat we willen. Je zou dan ook verwachten dat die God van Jesaja een God is die orde op zaken stelt. De God die redt. Je zou verwachten dat het een God is die mensen verlost van tegenslag en een onzekere toekomst. Maar dat is niet het beeld dat uit Jesaja's lied naar voren komt. Allereerst valt op dat die God van Jesaja niet enkel een God is met zachte handen en een milde blik. Want God is woedend geweest, zegt hij. Jesaja ervaart God als degene die hem aanspreekt op wat hij doet. Degene die mensen aanspreekt op hoe zij leven. Het is de God die mensen oog in oog zet met wat zij doen en teweeg brengen. En die de vraag stelt, is dit wat jij wilt? Een strenge God, dat is de God van Jesaja. En dan vervolgt hij en zegt, u troost mij. U bent mijn redder. Ik heb een vast vertrouwen. Jesaja roept ons voor ogen een God die bewogen is om mensen. Hun lot gaat hem ter harte. Dat betekent niet dat God alles voor je opknapt of alle tegenslag uit de weg ruimt. Zo gaat dat niet. En ik denk dat dat ook wel onze ervaring is. God doet niet wat wij willen. En komt ook niet tegemoet aan al onze wensen en verlangens. Leven is soms goed en mooi. Op andere momenten ingewikkeld of zwaar. En dat is wat het is. Maar in dat leven met al zijn wisselvalligheid is God betrouwbaar, zegt Jesaja. De aarde is van God, goed en mooi. Mensen zijn van God, in het leven gezet om de aarde te bewonen en er wat van te maken. En als dat dan zo is, dan zal God de aarde en haar bewoners niet alleen laten. Hij is betrouwbaar. Dat wil zoveel zeggen als, hij houdt zijn handen eronder, hoe dan ook. God is mijn sterkte, zegt Jesaja. Niet in de zin van de sterke heerser die met geweld een eind maakt aan alles wat hem niet zint.
God is mijn sterkte, dat wil zeggen, het besef dat mensen van God zijn, sterkt een mens. Het besef dat je mens van God bent, het vermoeden dat de aarde van God is en dat die je wel dragen zal, dat geeft kracht. Dat draagt een mens en geeft hoop. De hoop dat alles ook nog anders kan. En mooier en beter. De God die redt, het is de betrouwbare grond van het bestaan, waarin nieuwe werten zich voor ons kunnen openen. Amen. Laten we bidden. God, ook op deze dag roept Gij ons om uw kerk te zijn. Om uw woord gestalte te geven en uw heil te vieren. Om het geloof te delen in uw schepping. Het vergezicht van een goede aarde. Wij bidden voor ieder die niet meer durft verlangen. Voor wie elke verwachting opgaf. We bidden voor wie lijden onder onderdrukking. Voor wie leven te midden van gewelddadigheid. Voor wie niet anders weten dan dat het oorlog is. Dat ze blijven hopen op vrede. Dat vertrouwen hen draagt. We bidden voor al die zwakke en kleine mensen die in onze snelle wereld niet meetellen. Voor hen die aan de kant staan, niet voor vol worden aangezien, vanwege ras, huidskleur of seksuele geaardheid. Voor al diegenen bidden wij die reikhalzend uitzien naar andere tijden. Dat hun hoop niet wordt beschaamd, maar hun verlangen wordt gehoord.
We bidden voor elkaar, voor wie verdrietig is, voor wie ziek is, voor wie hoopt op genezing en voor wie weet dat hij gaat sterven. We bidden voor wie rouwt om een geliefde. Dat wij elkaar blijven herinneren aan de vergezichten die gij ons geeft van andere tijden. Dat gij onze kracht bent, iedere dag. In stilte noemen wij de namen van hen die in ons hart zijn. Samen bidden we, onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Dan wenden wij ons weer naar ons dagelijks leven en weten ons gedragen door de zegen van de eeuwige. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest
zij met u allen. Amen.